De week van FC Utrecht begint met een bijeenkomst voor alle werknemers van de catering. FC Utrecht regelt dat vanaf dit seizoen in het hele stadion zelf. Tijdens deze avond kon iedereen kennis maken met elkaar en zien waar ze komen te werken. Dus we hebben alle medewerkers uitgenodigd om ons verhaal van FC Utrecht te vertellen. Hoe wij met klanten om willen gaan. Hoe belangrijk klanten en relaties voor ons zijn. Hoe belangrijk de supporters voor ons zijn. Ja, en we hebben daarmee geprobeerd om wat over te brengen. Hoe wij eigenlijk willen dat onze klanten bediend worden. En dat proberen we te delen. Ze gaan nu ook allemaal naar de ruimtes waar ze zullen werken. Dus zo borrelt het ook al een beetje bij hun. En zo gaat het nieuwe seizoen ook voor hun aanvangen. Op het veld op Zoudenbalk zagen we deze week Ruud Boijmans weer buiten trainen. De aanvaller is herstellende van een schouderblessure en traint nog apart. De geblesseerde Tommy Oor trainde wel weer mee met de groep. De Australiër komt terug van een knieblessure. Bij de wedstrijd tegen Willem II mochten mensen die een seizoenkaart hadden gratis iemand meenemen. De actie was een groot succes en voorafgaand aan de wedstrijd waren de mensen met een gratis kaartje makkelijk te vinden. En er een paar neven meegenomen die er ook bij zijn nu vandaag. Dat is gewoon gezellig. Het is altijd leuk om even mee te gaan. Overwinning, hè? Willem II is een makkie. Dus, Vind je ze leuk aan FC Utrecht? Ze zijn goed en het is leuk om te kijken. Ja, want jij bent ook nog niet zo vaak geweest? Nee, hoor, mijn eerste keer. Ik ben echt heel erg zenuwachtig, ja. Ja, echt wel. Ja, verwacht je dat je groot fan gaat worden? Ja, zeker. Ik woon hier nu 4 jaar, maar dit moet toch wel een keer de eerste keer worden. Dus vanaf nu ga ik wel enorm fan worden, ja. De wedstrijd tegen Willem II begon met de jaarlijkse minuut stilte voor iedereen die FC Utrecht is ontvallen. Verder was er bij de opkomst een speciaal eerbetoon aan een van de junior Tigers die is omgekomen bij de MH17 vliegramp. In plaats van een junior Tiger liep Willem Jansen met een knuffel het veld op. En dan de wedstrijd zelf. Goed gespeeld. Barazit, wat een ruimte. Goed gespeeld weer. Van der Marel. Volgende redding van Mul. Barazit, Van der Marel. Ja, nu gaat hij op het doel af. Rubio Rubin. Wipt hij hem over de keeper heen, maar schuift hij hem naast het doel. Rubin, bal schiet door. Toornstra, doelpunt. Jens Toornstra zet FC Utrecht dan toch op voorsprong. In de 70ste minuut kwam na Rubio Rubin de tweede debutant het veld op. Rodney Antwi mocht nog 20 minuten meespelen. Vicento. Bal schiet door tot bij Ondaan. Wat een ruimte voor hem en een goed schot ook van Ondaan. En hier is de gelijkmaker van Hamhout. Uit het niets eigenlijk, het doelpunt voor Willem II. Het is wel een puntje dat er inderdaad wat makkelijker gescoord moet worden. Want eigenlijk moeten we in de rust binnen zitten met een voorsprong. Ayoub. De drukken nu volop. Toornstra. En de misser. En het doelpunt van de kogel. De fout van Van der Struik. Het misverstand met zijn keeper. En Leon de Kogel. Peters. Utrecht jaagt met 4-5 man. Kan nu counteren. En hier gaat Antwi. Dat zou nog eens een droomdebuut zijn als hij de bal hier nu rustig in het doel schuift, maar dat doet hij niet. De bewegingen waren aardig. Het was bijna een droomdebuut, maar als die goal, als het net de goal was, dan dat was het echt een droomdebuut geweest. Ja. 2-1 in de laatste minuut van de wedstrijd was natuurlijk mooie reclame voor alle mensen die een gratis kaartje hadden. En een reden om vaker te komen naar FC Utrecht. Spannende wedstrijd, leuke sfeer, zeker weten. Ja. Twee kinderen en een vrouw en het was echt een waanzinnige dag, om zo maar te zeggen. Omdat het leuk is om doelpunten te zien. Voor mij is het de eerste keer dat ik in de wedstrijd was. Ik vond het stadion al indrukwekkend en de sfeer, helemaal top.